Voor de meeste sportclubs was het een lange periode van stilzitten. Maar vanaf vorige week mochten de kinderen toch weer de velden op. En zo ook bij TC Rode. Nou, we zijn heel blij dat we vorige week woensdag mochten starten. Don Mulders, onze trainer, is ook weer begonnen met lessen te geven. Vanuit de jeugdcommissie is 2 jaar geleden de jeugdmasters ontstaan. Dat we elke eerste zaterdag van de maand met de jeugd aan de gang gaan. En Don verzorgt heel erg veel technische trainingen en wij doen er veel tactisch-psychologische trainingen met de jeugd. Dat is nu het geval dat heel veel kinderen kunnen niet sporten. Nu hebben we als jeugdcommissie gezegd samen met het bestuur dat wij vanaf volgende week zaterdag 3 zaterdagen gratis training geven. En dat doet Roger Kievits samen met mij. En er is ook altijd nog een jeugdlid bij, een oude jeugdlid die daarmee helpt, dus heel fijn. En dan gaan we dus 3 zaterdagen een uur lang gratis tennisles geven voor mensen die eigen tennis nog niet kennen en die misschien toch kennis willen maken met. Maar het gaat hem vooral erom dat die kinderen ook gewoon een uurtje kunnen sporten, want in deze tijd kunnen kinderen gewoon heel weinig sporten. De challenge is er niet alleen voor de kinderen. Ja, dus eigenlijk hebben we normaal gesproken hebben we ieder jaar de zomerchallenge, eigenlijk onze grootste bron van nieuwe leden aanwas eigenlijk. Waarin we eigenlijk 4 tennislessen aanbieden, lidmaatschap vanaf juni tot en met eind september, waarin onze clubkampioenschappen normaal gesproken zijn. Normaal is eigenlijk het doel dat we ook die nieuwe leden door middel van die zomerchallenge integreren in onze eigen vereniging, zeg maar, dat ze contact maken met andere leden. Zomerchallenge kost €50. Je krijgt sowieso die 4 lessen voor, want de tennisleraren mogen weer met 4 spelers op één baan vanaf maandag. En mits de gemeente goedkeuring heeft gegeven, mogen ze de tennislessen aanbieden. Dus ja, die capaciteit hebben we om dat te doen. Dus dat blijft in het pakket. En normaal zitten ze het, proberen we het racketwissel laten gaan. Clubkampioenschappen, dat blijft. Dus dat zit ook in het pakket in principe. En ja, het racketwisselen, daar moeten we voor nu even pas de plaats maken, maar we moeten een creatieve oplossing op zijn. De komende weken kan de jeugd dus nog flink vooruit op de banen van de tennisvereniging. Omdat die coronatijd ervoor zorgt dat kinderen weinig kunnen sporten, hebben we gezegd we doen de hele maand mei elke zaterdag die mastertraining. Met dank ook aan Roger, want die steekt er ook heel veel tijd in. En dan kijken we, de eerste week van juni is de reguliere master weer. En dan beslissen wij of wij dan nog doorgaan tot en met de zomervakantie. Maar misschien kunnen ze dan ook wat meer weer vrij tennissen zonder toezicht. En als het dan wat makkelijker is, dan hoeven we dat niet meer aan te bieden. Maar voor nu bieden we het aan, want dan zijn we ook tevens toezichthouder. Want dat is ook een van de richtlijnen waar we ons aan moeten houden. Ja. Opgooi niet goed is, moet je hem gewoon niet spelen. Dan vang je hem gewoon op, spring nog een keer.